kan nog wel eens heel erg benauwd worden vandaag. En dan dit keer niet vanwege de hitte zoals we dat gewend zijn, maar vanwege de rookwolken van de Canadese bosbranden. Die doen namelijk ons land aan vandaag. De impact van die branden is eigenlijk nauwelijks voor te stellen. Daar staat een bos ter grootte van 2 keer België in de brand. Het gaat om 80 miljoen mensen die last hebben van hete, slechte lucht. En inmiddels is berekend dat de uitstoot van die branden neerkomt op de jaarlijkse uitstoot die Nederland maakt. Het overgrote deel van die rookpluimen die trekken dus vandaag over ons land. En dus vroegen wij ons af, wat betekent dat dan ook voor de longen hier? Dat vroegen we aan weerpresentatrice Amara Onwuka. Die bosbranden zijn natuurlijk al een tijdje aan de gang. We hebben daar in eerste instantie geen last van gehad, omdat de wind bij ons noord- of oostelijk was. Nou, de wind is inmiddels westelijk. En dat betekent dat die rook heel hoog in de atmosfeer vanaf de oceaan of over de oceaan onze kant op is getransporteerd. Op het moment dat er opklaringen zijn, of bij een zonsopkomst of bij een zonsondergang, kun je het zien dat die zonsondergang of zonsopkomst heel erg rood is. Maar op het moment dat het bewolkt is heel erg, dan zul je daar net wat minder van meekrijgen. En wij gaan daar ook geen last van krijgen. Ja, die bosbranden zijn zeker nog niet geblust. Dus mocht het zo zijn dat die wind westelijk blijft en er is net weer heel veel rook boven Canada, dan kan het zijn dus dat het dit jaar nog vaker onze kant op gaat komen. Zo, een bosbrand. Ik zit dit nog een beetje bij mij na te duinzen van 2 keer België. Wat doet dat met de scoutinghart? Ja, dat is natuurlijk afschuwelijk dat zoiets gebeurt. Maar vooral ook die grote. Ja. 2 keer België. Ja. En ik vind het wel interessant wat ze zegt, dat je nu dus anders naar die zonsopkomst en die zonsondergang kijkt. Want het was me ook opgevallen.